Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Wa sweet konaini ina datra uso para maribu. Dis na presi pe yu kan kong di ala datra siki. Den datra funu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorbu. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hei srefi tawe ko nanga u egi siki wagi komitio. Te abu fanuru, you kan kara concluti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na un sorbo. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, no hoor not loop, tambribi no srefi, una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Ja, Bradanga Sajau de Baka Cultuur TV. Natuurlijk voor jullie allemaal. Awi speelde weer Baron aan Boombiodi. En natuurlijk, hier zitten we weer met de man himself. Cedric Faigo, hoe gaat het mee? Hoe is het? I go. Het gaat zijn gangetje. We doen ons best. En God doet sowieso de rest. God doet de rest. Mooi zo. Ja, wij zijn er weer, mensen. Jullie hebben hem gezien. Hier op Kulturu. Vorige week zeg maar, was hij ook hier in de uitzending bij Kulturu TV. En ja, Kwetaki, dan willen we weten wat gebeurt er in het land. Suriname. We weten allemaal dat Solisi, Sani, Nego van Go. En wij zijn benieuwd. Een beetje als aan een vervolg, hoe dat is zo. Want vorige keer hadden we het verhaal over de baby's. Baby deden in een ziekenhuis. Terwijl Sani naar Bagadoro. En wij willen weten, hoe gaat het nu? Cedric, heb je nog wat vernomen over de situatie, de gang van zaken daar in Suriname, omtrent het ziekenhuis en dat soort dingen? Alvorens ik op uw vraag wil aangaan, laat me alvast de mensen in Suriname groeten, familieleden, vrienden en de hele Surinaamse gemeenschap in Nederland, zoals Suriname. Toch? Ja, en nu hebben we over de gezondheidssector. Wat we hebben kunnen vernemen volgens de mediaberichten, dat de minister heeft gezegd dat de tarieven voor het aanvragen van stukken, bepaalde stukken van het ministerie van Volksgezondheid, is verhoogd van 250 SRD naar 1000 Amerikaanse dollars. En om eerlijk te zijn, ik vind dat die maatregel heel erg ondoordacht is. Het is ondoordacht, omdat ze konden het anders hebben aangepakt, om eerlijk te zijn. En om welke stukken? Waarover heb je het nu? nou,
Zoals we allemaal weten is er een grote brain drain momenteel in Suriname die plaatsvindt. Hè? En wat gebeurt er eigenlijk? Ons kader vertrekt. Met kader bedoelen ons zorgpersoneel, onze artsen, onze specialisten. Ze vertrekken naar het buitenland, naar andere landen als het ware om te werken, toch? En wat er dan ook gebeurt is, voordat je vertrekt, heb je bepaalde stukken nodig, bepaalde documenten, zeg maar. Het legaliseren van bepaalde stukken. En je moet sowieso betalen voor het betalen van leases enzovoorts enzovoorts. En hij heeft de tarieven voor het aanvragen van die documenten heeft hij verhoogd van 250 SRD naar 1000 Amerikaanse dollars. Wat een verschil. Ik vind het persoonlijk een heel groot verschil. Die maatregel is ook ondoordacht. Omdat wat er gaat gebeuren, kijk, wanneer iemand wil vertrekken, gaat die persoon vertrekken. Zie het zo, als een ticket van de KLM of de SLM ongeveer tussen de 1000 en de 2000 US dollar kost. En mensen vertrekken met een hele gezin. Denk je dat zij die 1000 US dollar niet kunnen ophoesten? Ik vond dat de minister persoonlijk, we spelen niet op de man, we spelen nog steeds op de bal, toch? Maar ik vond dat de minister en het staf rondom de minister desnoods de mensen anders had benaderd of gezegd van weet je wat, we gaan jullie compenseren. We geven jullie wat extra, maar nee. Je verhoogt de tarieven voor het aanvragen van documenten van 250 SRD naar 1000 Amerikaanse dollars. Maar je geeft die mensen een toelage van 5000 SRD. Come on, ik bedoel van, dat weegt toch niet? En om eerlijk te zijn, hij had die mensen desnoods kunnen zeggen van weet je, we geven jullie 500 US dollar extra op jullie salaris, toch? En dan had je ook andere maatregelen getroffen om te zeggen van hey, jullie gaan niet weg. Er zijn bij dit soort gevallen praten we over push- en pull-factoren. Push-factoren zijn factoren die de mensen dwingen om zeg maar het land te verlaten. En pull-factoren zijn de factoren die mensen aantrekken om te komen naar een bepaald gebied of een ander land om te wonen en te werken. En dit is gewoon simpel. Hij heeft de push-factoren. Hij staat juist aan de zijde van de push-factoren. En die push-factoren gaan juist nu ervoor zorgen dat de mensen gaan vertrekken. Ik moet even nadenken, want ik denk, jong, waarom doet de minister, we praten over de minister die nu een maatregel treft, speciaal om mensen tegen te houden, zeg maar. Dus doordat je nu 1000 US moet gaan betalen, wat 250 SRD was, probeert hij mensen binnenboord te houden. Is dat het zoals we het moeten begrijpen? Ja, dat heeft hij ook persoonlijk aangegeven, dat het speciaal is om mensen tegen te houden om niet te vertrekken. Toch, maar niet met een negatieve intentie, want sowieso de gezondheidszorg in Suriname is ingestort. Dus hij doet het niet met een negatieve intentie van hey, ik wil niet dat jullie weggaan omdat ik jullie niet gun of welke reden dan ook. Hij doet het puur omdat we hebben dan een tekort aan kaders, aan bepaalde zorgpersoneelsleden. Dus dat is de intentie waarom hij die maatregel heeft getroffen. Maar ik zeg, het kan nog steeds op een andere manier gedaan worden. Een andere manier is in plaats van je betaalt 1000 als je weggaat. Ik geef je 1000, laten we zeggen, ik geef jou 1000 omdat je blijft. Een bonus. Ja, toch? Dat blijft bij ons nog weer. Ik wil weten dat het even moeilijk is. Dus hoe kunnen we die mensen compenseren dat ze een beter bestaan hebben? Bijvoorbeeld, in plaats van een paar jaar €1000, een jaar 1000 US. Ja, kijk, dat zou bijvoorbeeld een goed idee zijn. Ook al had je de mensen geen 1000 US dollar gegeven, maar je had kunnen zeggen van weet je, blijf voor jullie, we geven jullie een bonus, een 13e maand salaris. We geven jullie, zeg maar, jullie komen in aanmerking voor een zachte lening, voor een perceel. Had je die mensen desnoods van alles beloofd om ze te lonken, zodat ze toch nog kunnen blijven, zodat ze onverschillig konden zijn van hey, moet ik nou weggaan of moet ik nou blijven? Maar nee, nu motiveer je die mensen juist om te zeggen van wat er ook gebeurt, als het nou 1000 of 2000 US dollar wordt, ik ga weg. En dat is het probleem nu.
Inderdaad, is het een probleem. Dus de minister kijkt nu van, jongen, Sammy kan doen. Maar jij ziet het als van, jongen, hij doet het verkeerd. En om het even zo te zeggen, van, had het omgedraaid van, jongen, in plaats van je dus een soort boete van, if je je pay boete. Zo kan ik het even zeggen, formuleren. Maar luister nou, de regering heeft ergens wel geld liggen, toch? Want if een beetje de man in die 60 miljoen. Ergens is het geld vandaan gekomen. Komt dat en zo. Wordt dat en zo. Leg vast aan de 60 miljoen Finny. Waarom wordt er geen geld gevonden voor de mensen daar die het nodig hebben? Zij rokotranga. Dus die praat ik over die verpleegsters en onderwijzers. Ergens money moest dit toch? Of is er echt geen geld dat in de man... Ja? Kijk, zoals eerder aangegeven, kijk, money, toch? Maar het gaat nog steeds om het feit dat er prioriteiten gesteld moeten worden. Waarvoor kies je? Ga je nu een pakje brood kopen of ga je ervoor kiezen om een pakje Marlboro te kopen? Waarvoor kies je? Wat geniet meer prioriteit? In dit geval genieten beide sectoren prioriteit, de landbouwsector, zowel de gezondheidssector, maar de gezondheidssector en de onderwijssector geniet veel meer prioriteit dan de landbouwsector. Dus het zou beter zijn als de minister desnoods had gevraagd aan de president, toch via de president aan de minister van Financiën, om te kunnen zeggen van, hey, kan je een x-bedrag voor me vrijmaken, zodat ik de gezondheidssector kan proberen te ordenen. Ik snap hem. Want ik kijk zo. Oké, het geld is gevonden voor Nigeria, sowieso. Ik vind dat money moest loesoe, sowieso. Hè? Die boeren hebben gestaakt, de man vindt money. Dat is goed. Ik wil het niet af. Het is prima. Money moest er, want waar het moeilijk gaat, moet er hulp zijn. Maar deze mensen in de gezondheidszorg is niet nu. Binnen 1 dag gaan money door het rapen. Dat probeer ik duidelijk te maken van, luister. Die mensen klagen van, jong, asan nego al. Het is niet 1 jaar. Nou, al lang akba. Dus waarom duurt het zo lang dat er geen middelen gevonden worden om die mensen binnenboord te houden en in plaats niet te komen met een thuis? En dus dat is mijn vraag aan jou nu. Wat kan hij anders nog meer doen dan nu met zoiets op de proppen te komen? Kijk, wat hij nu zou kunnen doen, bijvoorbeeld om die mensen toch om die mensen toch te overhalen van, hey, ga nog niet weg. Ook al wil je weg, blijf tenminste nog 3 jaar. Toch, zeg maar, via de vakbond. Die mensen moeten elke keer protesteren, moeten ze elke keer weer het werk neerleggen om te komen, om te vergaderen, om bij de minister te komen, om daar tot een besluit te komen. En uiteindelijk worden ze toch in de maling genomen. Ze worden toch in de steek gelaten. Toch, voor Nikeri, binnen 1 dag of binnen 2, niet eens 1 dag, een paar uurtjes, toch hoest je 60 miljoen op. De gezondheidssector protesteert elke keer weer via de vakbond, personeelsleden, het werk wordt neergelegd. Toch elke keer weer mensen die geopereerd moeten worden of die behandeld moeten worden. Hun operatie of zeg maar hun behandeling wordt elke keer weer uitgesteld. Toch, wat had de minister kunnen doen? Had je desnoods met die mensen kunnen vergaderen? Had je andere maatregelen getroffen van, hey, wat zit jullie dwars? Waarom vertrekken jullie? Hebben jullie niet genoeg equipment? Gaat het om jullie salaris? Wat willen jullie hebben? Laten we erover in debat gaan. Laten we praten erover. Toch, dan had hij desnoods gezegd van, oh, jullie willen bijvoorbeeld, er is de mensen die nachtdienst draaien. We weten, openbaar vervoer in Suriname is een probleem in de avond. Oké, Nospa, we zetten bussen ter beschikking. Zuster, na het werk kunt u gewoon in de bus stappen. U wordt thuis gezet of u wordt dichtbij van huis gezet. Toch? En u krijgt ook een toelage. Of weet je, we regelen iets. Je kan in aanmerking komen voor een zachte lening om een auto aan te schaffen. Of, oh, jullie hebben problemen. Jullie willen jullie eigen huis hebben, want jullie wonen nog in huurhuizen of bij jullie ouders thuis. Oké, geen probleem. Jullie komen in aanmerking voor een perceel die jullie kunnen aflossen op jullie tempo of naar jullie capaciteit. Toch, oké, jullie hebben al een perceel. Die groep die al een perceel heeft, jullie willen bouwen. Oké, we geven jullie een budget. Een lening, niets is gratis. Je moet sowieso lenen, want het heeft ook geen zin als je gaat geven. Verdien je er niets aan te doen, maar een zachte lening. In plaats je zo moeten aflossen binnen 10 jaar, kan je het aflossen binnen 20 jaar. Toch, dat zijn allemaal dingen die de minister of die het team, toch het clusterteam had kunnen doen. Maar het lijkt erop net alsof ik praat hier,
Toch andere mensen praten ook, ik ben niet de enige. Maar het lijkt net alsof er niet naar ons wordt geluisterd. Net alsof alle adviezen die wij geven als spelers daarbuiten, zeg maar aan de kantlijn, dat ze worden niet, hoe zeg je het, er wordt niet naar ons geluisterd. Er wordt niet geluisterd. Wat moet men nog meer doen dat er geluisterd wordt? Want ze hebben gestaakt. En dat is Managua Strati. Verpleegsters zijn de straat op gegaan. Leerkrachten zijn de straat op gegaan. Het werkt niet. Want anders was er iets gebeurd. En zoals je net aangeeft, er wordt niet geluisterd. Wat moet er nog meer gebeuren? Want ik neem aan dat, dat ze een leider hebben, een groepje mensen, een vakbeweging, die voor ze opkomt. Kijk, de vakbeweging doet zijn of haar best, toch? Maar aan de andere kant, onze vakbondsleiders zijn ook zwak. Overal zijn Surinamers zwak in het onderhandelen. Weet je, Surinamers, of de meeste Surinamers, wij onderhandelen echt op sakafassie, nederigheid van net alsof we willen bedelen. Terwijl onderhandelen is niets anders van wat kan ik van jou verwachten en wat kan jij van mij verwachten. En dan zoeken we een middenweg. Maar dat gebeurt niet. Je hoort ook, om voorzichtig te zijn, je hoort ook geruchten van ja, vakbondsleiders zijn ook corrupt. Achteraf gaan ze en dan krijgen ze een envelop, weet ik veel wat nog meer. Het zijn dingen die men zegt, zeg maar, het is publieksgeheim. Men zegt het zoals het is. Toch, maar ik bedoel van, er moet uiteindelijk geluisterd worden. Het is niet dat de gezondheidsmedewerkers niet in opstand zijn gekomen. Het is niet dat ze zijn blijven zitten, stil zijn blijven zitten en gewoon hebben doorgewerkt. Ze zijn op allerlei manieren in opstand gekomen en ze zijn ook nooit ontvangen geworden bij het kabinet van de president. Onthoud het. Zijn ze wel in Nikeri? Zijn ze wel ontvangen? In Nikeri zijn ze wel ontvangen. De president is zelf persoonlijk afgereisd naar Nikeri. Maar waarom doet hij daar niet bij de verpleegsters? Ik zou het niet weten. We gaan het nog steeds zeggen zoals het is. Het heeft te maken met prioriteiten. Stellen, het heeft te maken met die mindset van misschien is Nikeri belangrijker dan Paramaribo. Misschien is de reissector belangrijker dan de gezondheidssector. Wat ik wel weet is dat als je niet gezond bent, dat je niet kan arbeiden. Ik weet ook dat als je een gezondheidssector hebt die helemaal ingestort is, dat je ook je gaat een zwakke samenleving hebben, een zwakke bevolking, waardoor je productie uiteindelijk ook achteruit gaat. Dus laten we even kijken naar de factoren en laten we die op een weegschaal plaatsen en kijken wat belangrijker is en wat niet. Sowieso is het heel belangrijk gezondheidszorg, want als er baby's komen te overlijden, kinderen gaan dood. Nou, dan denk ik dat sommige mensen wel gek kunnen worden. Want if je het gaat niet goed, dan zou je gekke dingen kunnen gaan doen. Want als je denkt dat, Amang, hij is daar geweest, maar bij ons komt hij niet, dan ga je anders denken. Want de geruchten doen de ronde. Dat mensen denken van, Nikeri heeft, ik ga het zeggen zoals men denkt. Men zegt omdat ze niet op Jan lijken. Dat wordt er gezegd. Ik zeg niet dat ik het zeg. Anomitaki. Dat is asma etaki. Dus, maar wij moeten gaan nadenken. Ik geloof het niet. Er moet een andere reden zijn. Ik denk dat Jan president is voor iedereen. Dat denk ik en dat weet ik wel zeker. Alleen is het zo dat men gaat denken, waarom Nikeri wel en Paramaribo niet? Laatst hebben de politiebonden gestaakt. Heb je daar wat van meegekregen? De veiligheidsbonden zijn gaan protesteren. Ze hadden het werk neergelegd. Ze zijn naar de president gegaan. De president heeft ze helaas niet ontvangen. De eerste keer die heeft laten weten dat hij bezig is met andere zaken, dat hij ze nu niet kan spreken. Volgens mij de volgende dag of 2 dagen later, hou me ten goede, heeft de president wel de vakbondleiders gesproken. Dus Kijk, ik ga niet zeggen dat het, omdat in Nikeri zijn er meer mensen die lijken op president Chan. Het hoeft niet per se dat te zijn, toch? Dat weet alleen de president van, is dat het? Want ik weet wel dat in de gezondheidssector, dat alle bevolkingsgroepen werken in de gezondheidssector. Letterlijk en figuurlijk, alle bevolkingsgroepen die voorkomen in Suriname, werken in de gezondheidssector. Dus als het daarmee te maken heeft, dan heb ik wel mijn twijfels over.
Zo, ik ook. Laten we ervan uitgaan dat het nu gaat van, hey, de boerenzaken, er moet rijst komen. Verhongering tegen te gaan. Money moest deel, want Alesi moest praten. Er moet rijst komen. Oké, sowieso. Maar ik acht dit ook zwaar op de weegschaal. Dat smanom dede, kinderen moeten niet sterven. Wat kunnen we doen? Dat 60 miljoen is daar gaan. Waarom kan het ook niet vrijkomen voor die zusters, de verpleegsters, goed dat is zo. En dat er toch nog een andere mogelijkheid gevonden wordt. Want we zien mensen gaan weg. Wat moeten we doen? Er moet geld vrijgemaakt worden. Dat die mensen niet weggaan. Geen boete betalen, maar juist zoals je net aangaf. Met de man, kies een bonus of wat. Zodat men geïnspireerd wordt. Niet demotiveerd raakt, maar geïnspireerd raakt voor Dwaroko. Kijk, wat er uiteindelijk gedaan zou kunnen worden, toch? Sowieso moet er geld vrijgemaakt worden. En als er geen geld is daarvoor, ehm, we staan bekend om leningen te nemen in het buitenland. Dan kan men tenminste een lening doen in het buitenland. Of tenminste gaan onderhandelen of aankloppen bij andere landen. Hier in Nederland bijvoorbeeld of in Cuba. Je hebt ook goede artsen in Colombia. Toch klop ergens aan van hey, we need your help. Wil je ons ondersteunen, toch? Wat kunnen jullie voor ons betekenen en wat kunnen wij voor jou betekenen? Dus de president of de mensen, het team, toch? Gaat voor hulp moeten aankloppen ergens. En sowieso ga je jouw personeel, jouw lokale personeel, toch? Ga je ook moeten blijven motiveren, zodat ze niet gedemotiveerd raken. En de enige manier, toch, hoe je mensen nu zou kunnen motiveren is, ze moeten goed voorzien zijn van materialen waarmee ze hun werk naar behoren kunnen doen. Het salaris moet goed zijn. De voorzieningen, toch los van het salaris, de voorzieningen moeten ook goed zijn. En ik denk ook van, als de mensen het werk neerleggen om een bepaalde redenen, ontvang die mensen, luister naar die redenen, toch? En probeer een middenweg te vinden. Doe dat, dan ben ik er wel zeker van dat het vertrekken van het personeel dat het wel minder zal rollen. Dat is één. Heeft zeker te maken met de gezondheidssector. Los daarvan moet de regering, de monetaire autoriteiten gaan ook het monetair systeem in Suriname moeten proberen te ordenen. Want je kan niet alleen maar salarisverhogingen geven, maar de prijzen in de winkels gaan niet omlaag. De koers gaat niet omlaag. Het nemen van een lening wordt ook moeilijk. Toch snap je? Dus dat moet het ook niet zijn. Dus je gaat die mensen, je gaat aan de andere kant, je moet bezig moeten houden met de arbeidsmarkt daar, in dit geval de gezondheidssector, de onderwijssector, toch? Maar je gaat ook jouw monetair huiswerk moeten maken. Dat wil zeggen, de centrale bank gaat erbij betrokken raken, de minister van Financiën, toch, en alle andere financiële instellingen, eventueel ook het IMF. Toch van, hey, wat kunnen we doen om de koers omlaag te brengen? Alle macro-economische factoren, hoe gaan we ze aanpakken? Klopt, dat is sowieso dat men nu moet gaan denken, een denktank samenstellen van jongens, prioriteit nu. Wat moeten we doen dat het alleen maar beter kan gaan? Dus echt die knappe koppen, alle kons maar bij elkaar voor Tjara Kondre Kawang. Kijk, in de tijd, regering Bouterse had toen gezegd van de Cubanen, dat er voor Cuba, bij Jep Suriname. Op dit moment zijn al heel veel mensen kader vertrokken vanuit Suriname, dus je moet gaan aanvullen, want anders kom je tekort. Want andere ziekenhuizen moeten bijspringen nu bij AZ, want je komt tekort. Wat zou de regering nu moeten doen? Zou hij dan even een kopiewerk moeten doen wat de regering Bouterse toen had gedaan van joh, ik heb nu geen andere mogelijkheid om dat weer te gaan oppakken wat de regering Bouterse toen had gedaan om Cubanen weer terug te halen. Zou dat een optie kunnen zijn? Kijk, dat is 100% een optie. Laten we alvast teruggaan naar het jaar 2020, toch? 2020. President Bouterse had tijdens zijn regeringstermijn die Cubaanse artsen gehaald naar Suriname. Die werkten in Suriname, artsen, specialisten.
Niet te vergeten, het eerste wat de nieuwe regering had gedaan, en in het bijzonder de minister van Financiën, nee, sorry, de minister van Volksgezondheid, hij had die Cubaanse artsen bedankt. Hij had ze weggestuurd. En wat was de reden waarom hij ze had weggestuurd? Was omdat ze te veel verdienden. Hij vond ze verdienden te veel. Die artsen zijn toen weggegaan. Ik vond het jammer, want men dacht van oké, de gezondheidssector, we gaan het ordenen. En nog erbij was er COVID, hè. Het was in de tijd van, van het COVID-19-virus. Toch? En dan nog had hij de Cubaanse artsen weggestuurd. Hij had ze bedankt. Maar nu zie je, na een paar jaar, na 3 jaar, 4 jaar, toch in feite na zeg maar 2,5 jaar, toch? Dan zie je van, je ziet die gap is gaan ontstaan. Want de Cubaanse artsen zijn weggegaan. Jouw lokale kader is ook vertrokken. Die lokale specialisten zijn vertrokken. Lokale artsen zijn vertrokken. Toch? Dus nu heb je een hele grote gap. En nu zit je met de handen in het haar en dan zie je de gevolgen. Er sterven baby's, want bepaalde afdelingen van het academisch ziekenhuis Paramaribo kunnen niet volledig operationeel zijn. Toch? Dus er is geen hulp. En ook al willen we die afdelingen operationeel maken, er is geen kader, er is niet gespecialiseerd personeel voor die afdelingen. Dus ja, baby's gaan maar sterven. En dan hoor je ook de noodkreet bij het Diakonessenziekenhuis. En zo gaat het maar door. Een heel kettingeffect heeft het gehad. Dus nu, conclusie, oplossing, dat hij toch nog terug moet gaan naar die Cubanen. Want die waren, toch wel helpend in deze om Suriname bij te willen staan. Natuurlijk tegen betaling, maar ze waren er. Sowieso gaat hij terug moeten gaan naar de Cubaanse artsen. Toch misschien zijn verontschuldigingen ook aanbieden. Toch laten ze terugkomen, alsjeblieft. Toch, want het gaat niet goed met de gezondheidssector. Ik ken persoonlijk ook 2 mensen in Suriname die geopereerd moeten worden aan hun nieren. En die operatie is inmiddels al 3 maanden verschoven. Toch? En in de tussentijd weet je niet als het erger kan worden of niet. Toch? Die operatie is steeds verschoven. En nadat het is verschoven, zijn bepaalde specialisten ook nog toen hebben ze het werk ook neergelegd. Dus het is echt onzeker. Kijk, als je niet dichtbij bent van de situatie, dan lijkt het gewoon als een relatief ding van, het is niet zo erg hoor, laat maar zitten, het is wat de media zegt. Maar als je het van dichtbij weet, meemaakt, dan weet je wel hoe het aanvoelt. En je weet waarover het gaat en je weet ook wat de gevolgen ervan kunnen zijn. Het is triest om dit te horen, dat er mensen op de wachtlijst zijn. En daar moet er wat aan gebeuren. Daarom roep ik de mensen op. Als je wat te vertellen hebt, Kulturu TV is er voor jullie. Maak het bekend, zodat men het weet. Dat men weet wat er gebeurt. En dit moet opgelost worden. Want vroeger, if je hebt money, Colombia. Maar ook in Colombia raakt het ook vol op een gegeven moment. Want er komen ook andere mensen naar Colombia. En je moet er geld voor hebben. Dus niet iedereen kan naar Colombia. Dus in eigen land moeten we de oplossing zien te vinden. Als we zo kijken, vorige week hebben we lekker gebabbeld. Zijn er nog comments geweest? Heb je nog dingen in de comments gelezen wat je denkt, daar wil ik even antwoord op geven? Is er iets wat je zegt, nou, dit wil ik even nog verduidelijken. Misschien had iemand iets niet goed begrepen. Is er iets wat je zegt, over de kippen hebben we het ook gehad, noem maar op, eieren. Is er iets wat je zegt, Atan, dat wil ik even verduidelijken? Nou, ik wil het alvast hebben. Iemand had eens had gereageerd onder die video. Iemand zei van, zonder winst, als je een bedrijf moet draaien en er geen winst is, kan je ook geen geld geven. Laat me zeggen, ik zei dat deze regering een kapitalistische regering is. En alles van de regering is gebaseerd op winst te maken. Maar kijk, die persoon bekijkt het vrij relatief. Ik bekijk het in absolute zin. Ik kijk naar het groter plaatje. Toch? Van, je knijpt het voor elkaar uit. Toch? Er moet aan de andere kant ook een uitlaatklep zijn van als je het aan de linkerkant verzwaart, dan verlicht je het ook aan de andere kant van het volk.
Maar dat gebeurt er niet. De regering, het volk blijft maar inleveren, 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 inleveren. Maar onze regeringsleiders, zeg maar de regering in zijn geheel, die levert niet in. We blijven maar gaan op dure buitenlandse reizen. En de regering zelf maakt zich, om eerlijk te zijn, maakt zich ook niet al te veel zorgen omtrent de gezondheidssector. Want zij hebben hun privileges. Als ze zich niet lekker voelen, stappen ze zo in een chartervlucht naar Cuba of naar de VS of naar Nederland. Maakt niet uit waar. Dus ja, zij gaan zich ook niet al te druk maken daarmee. Men zegt wie het kruis heeft, zegent zichzelf. Dus aan de persoon die dat ook heeft gezegd van... ik wil het rechtstreeks zeggen aan de persoon van... Kijk, sowieso als je geen winst maakt, kan je niet herinvesteren. Maar sowieso kan je ook niet verkopen aan een volk die ook niets meer kan kopen. Die ook geen koopkracht meer heeft. Die niets meer kan aankopen. Dus ja, het is een systeem. Economie is een kringloop. Dus die kringloop, zolang je bezig bent die kringloop te verstoren en je bent bezig die kringloop van een kringloop om te zetten in een vicieuze cirkel met alleen maar negatieve dingen, dan gaat alles inklappen, ja. Zo is dat. Nou, duidelijk dat je het even duidelijker naar voren brengt. Iedereen, weet tangi dat jullie kijken naar Cultuur TV. Comments zijn belangrijk, we houden van comments. Blijf ze schrijven, blijf ze posten. En dan kijken we naar die comments en dan kunnen we op reageren. Maar blijf het netjes houden, want daar gaan we voor. Samen staan we sterk, hebben we altijd gezegd. We blijven leren van elkaar. Als aan de one side, dat was 3. Nee, laten we het netjes houden in de comments. Vragen stellen. Misschien heb je een comment dat je wil zeggen, hey, dat wil ik even verduidelijken. We nemen het mee naar de volgende aflevering. Goed, Beta. Yes, Sunny Dev Taki. Er is zoveel gebeurd in het land. Hè? Er komen heel veel mensen in het land. Ik ga even over de ticketprijzen met je praten. Waarom over de ticket weer? Omdat we krijgen brieven. We krijgen brieven van mensen die zeggen... Mina Mamoro, ik heb een brief gekregen van een mevrouw... Cultuur TV. Die mevrouw schrijft... Kunnen jullie het alsjeblieft hierover hebben? Die ticketprijzen. Waarom blijven we vliegen naar Suriname, terwijl het zo zwaar is voor ons? Andere landen, ja, noem maar op, een land verder weg dan Suriname, Amerika, noem maar op, €500, €600. Waarom Suriname €1800 of niet meer? Misschien, je bent econoom, hoe kijk je hier naar? Om eerlijk te zijn, laten we het puur economisch bekijken. De tarieven van de tickets. Kijk, die route, die Mid-Atlantische route, is alvast ook een moeilijke route. Want je weet dat ik ben niet natuurkundig, technisch, ik ben econoom nog steeds. Maar boven land vliegen is makkelijker, is veiliger dan vliegen boven water. Het is zeer gevaarlijk om te vliegen boven water. Er zijn heel veel risico's. En 99% van de Mid-Atlantische route, je hoort het al, Mid-Atlantische route, Paramaribo, Amsterdam, is boven water. Dat is 1. Dus het is sowieso duurder. 2, we hebben een speciale band met Nederland. Suriname is een kolonie geweest van Nederland, is ons voormalig moederland geweest. Dus ja, we hebben een speciale band. Dus hoe zeg je, de vliegmaatschappijen, de KLM en de SLM weten sowieso van, het maakt niet uit hoe duur de tarieven zijn van de tickets, toch? Mensen gaan altijd ervoor willen betalen om te willen af te reizen naar Suriname of omgekeerd. Dus dat is een tweede reden. Een derde reden is ook puur vanwege het feit dat het heeft te maken met concurreren en de concurrerende positie. Als je die Mid-Atlantische route opengooit voor meerdere vliegmaatschappijen, er zijn zoveel andere vliegmaatschappijen, gooi het open. Laat niet alleen de SLM en de KLM vliegen op de Mid-Atlantische route. Laat ook Transavia vliegen. Laat ook Martin Air vliegen. Laat ook Verenigde Emiraten vliegen. Dan ga je zien dat er genoeg concurrenten zijn onderling. Dus dan gaan de prijzen concurrerend zijn, waardoor de prijzen ook omlaag kunnen gaan. Maar momenteel vindt er een duopolie plaats. Ja.
Kijk, op dit moment zeggen we ook, oké, mensen vliegen naar Amerika, is ook over de zee, hè, grotensdeel. Dan vlieg je boven water, net als naar Suriname. Dus maar de mensen blijven schrijven, blijven mij dus ook vragen van, joh, wat kunnen we doen? Ja, ik begrijp het ook dat concurrentie. Maar stel KLM heeft een ticket, 1800. Stel SLM zou zeggen 1200. Wat zou er gebeuren, denk je? Kijk, men zou toch wel kiezen voor de SLM. Maar alvorens, kijk, je gaat kiezen voor een bepaalde vliegmaatschappij. Wij zijn loyaal. We zijn loyaal. Iemand die altijd vliegt met de KLM gaat niet makkelijk de beslissing nemen om te zeggen van, hey, weet je, ik ga vliegen met de SLM. Toch iemand die omgekeerd ook gewend is om te vliegen met de SLM, gaat ook niet zomaar die beslissing nemen om te zeggen van, weet je, vandaag vlieg ik met de KLM. Het is echt iets persoonlijks van, hey, het heeft te maken van loyaliteit. Je hebt loyale klanten, toch? En concurreren 1800 en 1200, dat kan, dat mag. Maar je gaat er uiteindelijk ook niet veel voordeel aan hebben. Want wanneer de, zeg maar, kan de SLM het wel aan? Wanneer de aanvragen beginnen te komen binnen van, hey, je hebt niet 1 vliegtuig meer nodig, maar 2 vliegtuigen, 3 vliegtuigen. Hoe ga je daarmee om? Hoeveel dagen vliegt SLM nu per week? Zo, ik zou niet weten, als ik het goed heb, vlieg SLM 4 keer per week. Oké, dan zouden ze misschien moeten gaan nadenken van, ja, misschien moeten we nog meer vliegtuigen gaan aanschaffen, weet ik niet hoe ze het gaan doen. Maar de mensen die praten erover, we willen naar ons land, we willen naar Suriname. Er zijn toeristen die naar Suriname willen, maar die gaan naar KLM. En die zeggen ook van, ja, die 100 euro meer of zo, die betaal ik wel. Maar er zijn ook mensen die zeggen, ik wil met de SLM vliegen, maar gooi die ticketprijs omlaag. Dat je Shitori's op staat. Maar goed, wat je ook zegt, ja, kunnen ze het aan, want ze hebben maar 1 vliegtuig. Dus dat kunnen ze het wel aan, want we hebben alvast maar 1 vlieg. Gaan die zeggen, ik zeg we, want de SLM is nog steeds onze trots, toch? We gaan zeggen van, we hebben maar 1 vliegtuig, toch? En ja, het is ook niet economisch verantwoordelijk nu, gezien de financiële positie van de SLM, om prijzen onderdag omlaag te drukken nu. Dus het zou nu beter zijn, veel beter zijn voor de SLM, toch, om de prijzen toch op dat niveau te houden, met samen wat het, dus op 1 niveau met een concurrent, om het zo te zeggen. Ja. Mooi. Mevrouw, dank u wel voor uw brief, e-mail, wat u gestuurd heeft naar Cultuur TV. Hopelijk heeft Beta uw vraag netjes kunnen beantwoorden. En hebben jullie nog meer vragen daar thuis die kijken? Zet ze lekker in de comments. En Beta gaat ze volgende week netjes weer beantwoorden, indien mogelijk. Beta, zijn er nog dingen? Zijn er nog dingen die je zegt van, jongen, daar wil ik het nog over hebben? Want er gebeurt zoveel. En ja, natuurlijk, we kunnen niet alles in 1 keer doen. En misschien heb jij nog iets dat je dacht, jongen, hé, wacht even, daar wil ik het nog over hebben. En let daarop. Zo, ik heb niet per se iets nu waarover ik het wil hebben. Ik zou nog steeds de regering willen attenderen van de regering. Neem jouw verantwoordelijkheid, regering. Laat het volk AUB niet in de steek. Het is verkiezingsjaar, we begrijpen het. Het is verkiezingsjaar, je moet propaganda maken. Het is het laatste jaar dat gaat bepalen als je nou als regering terug gaat komen of niet. Even een vraag, want je had het over propaganda. Een mooie vond ik hem van die tram, die gaat rijden in Paramaribo. Had je die gehoord? Die vond ik een mooie. Een tram in Paramaribo zou iets leuks zijn, iets geweldigs. Ja, heel mooi. Maar ik denk dat het ontwateringssysteem in Paramaribo eerst aangepakt moet worden. Sowieso trams rijden overal in de wereld, tot bijna overal in de wereld gaan we nu naar groene energie, op elektriciteit. En we kennen het probleem met die wisselstroom van EWS in Suriname. Elke keer valt er stroom uit in een bepaald gebied. Hoe gaan we dat aankunnen? Want je gaat zo'n grote investering doen en sowieso gaan we het geld moeten lenen. Want we kunnen het niet voorzien. Toch, voor een tram, en dan gaat die tram komen in Suriname en dan valt er stroom uit of er is een probleem met een bovenleiding en dan moet die leiding komen uit Nederland, waar we hebben niet genoeg deskundigen die het probleem kunnen oplossen.
En dan voordat je denkt wordt het weer een flop. En dan is het weer geld dat verstrooid is. Dus het is nu niet rendabel. Toch? Het is nu niet economisch verantwoordelijk om te zeggen van hé, we gaan een tram laten rijden binnen de straten van Paramaribo. Toch begin eerst de binnenstad te ordenen, begin de stad op te ruimen, begin alle zwervers en junks van de straten af te halen. Hou ze binnen, zoveel als mogelijk. Die tonnen in de stad, laat die vuilnisbakken in de stad, laten ze op tijd geledig worden. Toch laten we de stad zeg maar zoveel als mogelijk schoonhouden. Laten we ordenen. Wanneer we hebben geordend, onze zaken op orde hebben gesteld, dan pas kunnen we beginnen te praten over een tram. Klopt, dus het was meer gewoon propaganda. Het was meer, laten we zeggen, verkiezingstaal. Ja, toch? Duidelijk wel verkiezingstaal. Want, nou kijk, in het verkiezingsjaar, elke politieke partij komt met beloftes. Onze politieke leiders staan er bekend om. We beloven veel, we doen weinig. Toch? En ik wil dit ook zeggen van de regering. Laat het volk alsjeblieft niet in de steek. Laat het volk niet in de steek. Toch? President, u bent gekozen als president. U bent inderdaad gekozen voor 5 jaar. U gaat ook 5 jaar zitten president. Maar AUB, denkt u niet alleen aan uzelf en aan de mensen die op u lijken. U bent de populairste man van het land. U bent de president. U bent daar voor ieder. Als er een groep protesterende arbeiders zijn, hardwerkende arbeiders, bij uw kabinet zijn, sta die mensen te woord, AUB. Kom tot ze praten. Het is misschien niet de stijl van u om arbeiders zo te woord te staan. U heeft daarvoor uw ondergeschikte, u heeft daarvoor uw commissies. Maar doet u het. Doet u het, want het is het verkiezingsjaar en geloof me, er wordt op u gelet. Mooi gesproken. Misschien dat de president jou nog uitnodigt. En dan kan je lekker met hem zitten babbelen hierover verder. Nog een vraag. U weet allemaal mensen dat Usabi, je kan lekker lezen hier op culturo.com. Daar kan je lezen. Niet alleen in Suriname, maar ook in Nederland en de rest van de wereld. Culturo.com. Ga erop en lekker lezen. Goed. En ook op Culturo TV zien we dingen die we denken, mi God, mi Jezus. We houden van ons land. Hè? We willen ook mooie dingen laten zien. Suriname, een prachtig land. Wie houdt niet van Suriname? Wij allemaal. Iedereen die in Suriname geboren is. Dat, jong, ik hou ontzettend veel van mijn land. Maar jammer, ik ben even. Maar we komen back. En natuurlijk, soms komen er filmen op Culturo TV. Dan zie je mensen zeggen, de stad stinkt. Jammer om dat te horen. Jammer om te horen, de stad stinkt. Sinds jongs af, misabi, dat er veel mensen in Suriname hard werken om de stad schoon te houden. Ik weet dat er mensen zijn die gaan harken. Ja? Dus mijn oppo bakana om de stad schoon te vegen. Maar waarom lukt het niet om nu dan na zoveel jaren alsnog te horen, de stad stinkt? Kijk, het probleem van dat de stad stinkt. Kijk, het is nog steeds de verantwoordelijkheid van de regering om de stad te onderhouden. Om de stad, te onderhouden en ook om zeg maar het vuil op te ruimen. Maar het is ook de verantwoordelijkheid van ons als burger van het land om ons vuil netjes op te ruimen. Er zijn vuilnisbakken. Zet jouw vuil in de vuilnisbakken, toch? En gooi het vuil niet uit een rijdend voertuig. Gooi het ook niet in die singels, in die kanalen, toch? Ruim je vuil netjes op. Zet hem netjes in vuilniszakken. Je hebt de dagen waarop er vuil wordt opgehaald in Suriname, toch? Wacht totdat het de dag daarvoor is, zodat het vuil opgehaald kan worden. Maar het is een verantwoordelijkheid van ons allen om te zeggen van hey, we gaan het land netjes houden. Kijk, de regering is sowieso verantwoordelijk voor de vuilophaal, voor de opruiming van het vuil. Maar het is ook onze verantwoordelijkheid om te zeggen van hey,
wij houden de stad netjes. We gooien geen vuil uit onze auto. We gooien geen vuil. We gooien geen vuil naast die vuilnisbak. We doen het in die vuilnisbak. Zo is het helemaal. Ik neem aan dat de opvoeding op school, thuis, leren wij allemaal dat heb je iets gegeten, gooi het in de prullenbak. Hè? Zorg ervoor dat de ophaaldiensten op tijd komen. Maar sinds jaar en dag, natuurlijk, iedereen heeft een baan nodig om de straat schoon te vegen. Dus die mensen zijn blij dat ze de straat kunnen vegen. Maar zou het niet makkelijker zijn? Tegenwoordig heb je wagens. De mij rijden foto. Via herfoto binnen 1 uur. Wat 100 mensen nu doen. Met een hark. Een machine doen binnen 1 uur. Dus zou dat niet slim zijn voor dat jongen? We potje aan de kan. Waar je kon dus prima herfoto rijden. Siba herfoto. Kijk, om eerlijk te zijn. Persoonlijk. Onze leiders reizen naar verschillende landen in de wereld. Ze komen aan op een airport, een luchthaven. Ik vraag me af als ze die innovatie niet zien die bepaalde landen hebben doorlopen, al die innovatieve dingen die er zijn, als ze het niet zien en als ze die ideeën niet hebben van hey, dit kunnen we graag doen in Suriname. Je hebt gelijk. Er zijn inderdaad wagens die zuigen, ze vegen en ze boenen de grond gelijk, zodat het schoongemaakt wordt. Alle bekertjes, alle plastic zakken, alle tandenstokers, noem maar op. Het zuigt hem op en plaatst hem direct voor jou in een prullenbak. Hij ruimt hem. Er is genoeg equipment. Maar ik zeg het nog steeds, wij als leiders, we moeten leren om te denken out of the box. We moeten out of the box beginnen te denken. Out of the box denken wil zeggen, we moeten niet denken in hokjes. We moeten buiten de lijnen proberen te denken van hey, het kan anders. Want hoe denk je dat uiteindelijk dat die wagentjes, alle equipment ontstaan is? Zijn door mensen die out of the box zijn gaan denken. En zij hebben die ontwikkeling ook, dat ontwerp ook gedaan ervoor. Klopt helemaal. Want ik krijg brieven ook. Hè? En een van die brieven was bijvoorbeeld een beetje kritisch hoor. We zijn kritisch. Ik kreeg een brief van een mevrouw. Die zei van, Jan vliegt hier en daar en overal. Zo zei ze dat in de brief. Ik lees het ook voor, hoe ze het zegt. Jan gaat overal. Wat heeft het de staat gekost? 100 miljoen, al die tijd dat hij is gaan vliegen. Met die 100 miljoen, wat heeft hij gerealiseerd? Dat is wat ik te lezen krijg hier. Met dat geld had hij ook dus bijvoorbeeld die dingen kunnen kopen. Dus of de helft van dat geld. Hè? Want hij zal ook wel goed hebben gedaan voor Suriname. Dat hij op reis is gegaan. Dat is niet alleen maar slecht. Maar ik had afu van money. Ik had naar de vingerwerk even 100 miljoen US. Free. Weet het niet. En 50 miljoen kan bij gewoon naar bij een waggie. Figa kondre of voor baby of weet ik het veel. Hoe kijk je hier naar dat die mevrouw zegt, Jan, vlieg. Vliegt hij nog steeds zoveel? Ja, de president vliegt nog steeds zoveel om eerlijk te zijn. Sowieso, hij mag vliegen. Hij is president van het land. Hij mag. Het zijn zijn privileges. Maar wat breng je ervoor terug? Het lijkt net alsof de meeste reizen die onze president heeft gemaakt, dat het eerder gaat om zijn persoonlijk belang, net alsof hij zijn persoonlijke zaken gaat afhandelen in het buitenland. Maar we hebben er niets aan. We krijgen er niets voor terug van, hey, je bent gaan reizen, je bent naar China gegaan, je hebt gesproken. Tot nu toe wordt er gesproken over schuldherschikking, maar er is niets daarvan tot stand gekomen. Oké, niets tot stand gekomen. Goed, mevrouw, hopelijk is uw vraag beantwoord door Beta. Heeft u nog vragen thuis en wilt u die stellen aan Beta? Nou, Beta zit er voor u en dan, we poeskong en Beta beantwoordt de vraag. Goed, wij danken jullie allemaal voor het kijken. En natuurlijk, volgende week of wanneer, dan zijn we er weer voor jullie. Beta, volgende week weer? Nou, zolang er vragen zijn, gaan we proberen om de vragen te beantwoorden. We weten niet alles,
Maar waarop we antwoord kunnen geven, zullen we zeker antwoord geven. En zolang men het netjes houdt, we gaan elkaar niet beledigen, we gaan elkaar ook niet vernederen, uitschelden. Nee, dat doen we niet. Zo gaan we niet met elkaar om. Akkoord naar lobby nog steeds, naar lobby. Toch eenheid. Toch? Dus ja, zolang dat het is, dan gaan we altijd de vragen kunnen beantwoorden. Heel mooi. We zijn blij, omdat jij bent een van de jongeren in ons midden. Hè? Want vaak heb je mensen, die zijn een bepaalde leeftijd bij en ze kijken anders. Jij bent jong in ons midden en je hebt een bepaalde visie. Hè? Je studeert, je doet je ding, je bent econoom, noem maar op. En daarbij zijn we trots op. We zijn blij met jou en ga zo door en blijf spuiten. Want jouw visie en jouw antwoorden zijn ook goud waard. Zo met dat. Ja mensen, dit was het ook alweer Kulturu TV. Wil jij nog iemand de groeten doen? Is er nog iets wat je wil zeggen? Dan gaan we groeten. Nou, ik groet de gehele samenleving nogmaals. Ulobus Revi, Soso Lobby, eenheid. We moeten leren nog steeds dat we één natie zijn. Unu Alamalana Wang. Denk maar aan onze gele ster op de Surinaamse vlag. Toch? Dus de betekenis, denk maar aan wat onze ster op onze vlag symboliseert. Dus ja, eenheid en ik groet jullie. Mooi. Ook wij van Kulturu TV hier zeggen dankjewel voor het kijken. Blijf afgestemd en blijf ons steunen. Abonneer op Kulturu TV en natuurlijk blijf lezen op kulturu.com. Iedereen, want sweet lobby day Gomorovara en tot volgende week. Aboom. Tamboom.